De regionale uitvoeringsdienst, de RUT, die in Zeeland van alles moet controleren, kan zijn werk niet doen door te weinig personeel. Om een milieudienst echt goed te draaien heb je een minimaal aantal mensen nodig. Daar zit Zeeland ook ver onder. En als we dat niet op orde krijgen, dan zou het dus zomaar eens kunnen zijn dat onze milieudienst uit Zeeland weggaat. En verder in deze Zeeland nu. Grootste kraan ter wereld in Westdorpen. En eerste onderzoeken rollen van de band. Goedenavond. Door personeelstekorten lukt het de Zeeuwse uitvoeringsdienst niet altijd om alle milieucontroles uit te voeren die ze moet doen. Ook vergunningsaanvragen blijven langer liggen dan nodig is. Extra personeel moet nu uitkomst gaan bieden. Controleren of duizenden Zeeuwse bedrijven zich aan de regels houden. Reageren op klachten over vliegtuiglawaai, checken of er niet te veel PFAS in afvalwater zit en onderzoek doen naar bodemvervuiling. De regionale uitvoeringsdienst Zeeland, de RUT, heeft het er druk mee. Zo druk dat niet al het werk gedaan kan worden. En dat kan vervelende gevolgen hebben. Omgevingsdiensten zijn er voor ons om ons te beschermen, de volksgezondheid en het milieu te beschermen. Om te zorgen dat er geen of niet te veel giftige stoffen het milieu in lopen. Als ze kampen met personeelstekorten, dan kunnen niet zoveel controles worden uitgevoerd waarschijnlijk als dat men zou willen. En wat goed voor ons zou zijn. En dan kun je wel op een gegeven moment problemen verwachten. De RUT is al jaren aan het worstelen, ziet ook statenlid Harold van der Velde. Ze hebben te weinig handjes, dat is wat je bij de Milieudienst ziet. Er is nu ook een landelijke commissie geweest en die heeft ook gezegd om een Milieudienst echt goed te draaien heb je een minimaal aantal mensen nodig. Daar zit Zeeland ook ver onder. En als we dat niet op orde krijgen, dan zou het dus zomaar eens kunnen zijn dat onze Milieudienst uit Zeeland weggaat en dat we moeten fuseren met een andere Milieudienst. Het personeelstekort komt niet alleen door het gebrek aan geschikte mensen, maar ook door een te krap budget. In het laatste jaarverslag waarschuwt de RUT. Er kan schade veroorzaakt worden aan het milieu en de leefomgeving op punten die mogelijk voorkomen hadden kunnen worden door tijdige uitvoering van toezicht. We kunnen als RUT Zeeland of als bevoegd gezag hier aansprakelijk voor worden gesteld. Hierdoor kan het vertrouwen van burgers en bedrijven in goed milieutoezicht afnemen. Milieuproblemen worden steeds urgenter. Daarom is een kundige omgevingsdienst van groot belang, vindt Van der Velde. Wie had 5 jaar terug over PFAS gehoord of over stevige bodemverontreiniging of dat soort zaken. En dat is de afgelopen jaren enorm opgekomen. En blijven er dingen liggen? En zo ja, wat zijn dat dan voor dingen? Ja, één voorbeeld. Het actualiseren van de vergunningen voor bedrijven. We staan hier ook in de omgeving met allerlei bedrijven hier in de haven van Vlissingen. En dat geldt in elke gemeente. Een heleboel vergunningen die moeten actueel gehouden worden. Nou, daar is jarenlange achterstand op. Maar dat komt dus omdat we ook als politiek blijkbaar niet in staat zijn om nu echt dus een zetje de goede richting in te geven. Van der Velde vindt dat de Zeeuwen wat over moeten hebben voor een goede milieudienst. Nou, hij legt nu een plan van aanpak voor en dat is eigenlijk de laatste kans om onze omgevingsdienst, onze milieudienst goed op orde te brengen. En ik hoop en verwacht ook eigenlijk wel een klein beetje dat we in Zeeland het allemaal zo belangrijk vinden. Laten we erin investeren, want anders dan is die weg en zijn onze milieuproblemen nog steeds niet goed aangepakt. De politiek moet binnenkort een beslissing nemen over dat plan van aanpak. En niet iedereen is blij met het feit dat er weer geld bij moet. Hier in Terneuzen is bijvoorbeeld al geopperd dat de Milieudienst maar met die in Rotterdam moet fuseren. Ja, we hebben uiteraard ook de RUT Zeeland, die in Terneuzen gevestigd is, gevraagd om een reactie. Maar de Zeeuwse uitvoeringsdienst wilde niet meewerken aan deze reportage. Een 39-jarige Vlissinger gaat bij de Hoge Raad in cassatie tegen een veroordeling wegens een reeks verkrachtingen. De man is onlangs bij het gerechtshof in Den Bosch veroordeeld tot 8,5 jaar cel voor die verkrachtingen. Hij maakte via datingsites afspraakjes met verschillende vrouwen waarbij hij hen tijdens de seks soms ernstig mishandelde. De Vlissinger zelf blijft erbij dat de ruige seks een vrijwillige keuze was van de vrouwen. Door de cassatie bij de Hoge Raad hoeft de Vlissinger nu voorlopig nog niet de cel in. Middelburg en Vlissingen gaan ouders compenseren die dubbele kosten hebben gemaakt voor de zwemlessen van hun kinderen. De ouders hadden een garantiepakket voor de diploma's A en B afgesloten bij het Vrijburgbad in Middelburg. Maar de exploitatie ging daarna naar een andere partij. En het garantiepakket bleek niet geldig bij de nieuwe exploitant. En ouders moesten dus opnieuw betalen voor de zwemlessen.
Vlissingen komt de ouders nu tegemoet en Middelburg zal volgen. Kickbokser Tian de Vries uit Borselen heeft in Japan de 24e overwinning geboekt van zijn nog altijd ongeslagen carrière. Het kickbokstalent hier op eerdere beelden was veel te sterk voor zijn Japanse tegenstander. Al na 2 minuten won de 23-jarige de Vries door een technische knock-out. Hij is samen met zijn coach Luc Verheijen uitgenodigd door de Aziatische organisatie Legend om in Japan te komen vechten. Tweevoudig wereldkampioen de Vries wil ook in Azië voet aan de grond krijgen. En daarom is hij eind december opnieuw in Azië, dan vecht hij in Hongkong. Hollands glorie in Westdorp. Daar wordt de sterkste en grootste mobiele kraan ter wereld opgebouwd. Het is de SK6000, een immens gevaarte dat nu in onderdelen op het terrein van Mammoet staat. Het bedrijf staat vooral bekend om zijn zware hijs- en transportklussen. Om u een idee te geven, deze kraan kan 1200 olifanten tegelijk tillen. Op dit moment kun je al zien, een hoofdmast van 170 meter ligt er al. Een bekmast van meer dan 90 meter. Het beslaat in totaal bijna 3 voetbalvelden, 300 meter lang. In de energietransitie zien wij heel veel aanvragen waar alles groter en zwaarder wordt. Olie en gas. Het is gewoon mooi om te zien dat wij dit in Nederland voor elkaar krijgen. En dat we dan ook nog het opbouwen, testen hier in Nederland kunnen faciliteren op eigen grond. Dat is natuurlijk gewoon prachtig om te zien. Volgens Mammoet is de kraan qua hoogte, reikwijdte en hijscapaciteit de allergrootste ter wereld. In onze huidige SK-serie is de bekmast normaal de hoofdmast. En als je kunt zien, die is nu bijna 2 keer zo groot geworden. En ook de ballast, hier 44 zeecontainers vol met zand. Een totaalgewicht van 4200 ton. Immens groot, ja. Kan het nog groter? De sky is the limit, zeggen ze wel eens. Dus ik sta er niet van te kijken als er vraag is dat we weer groter gaan. En de concurrentie kijkt mee? Die kijken altijd mee, maar wij blijven de sterkste. En hoe gaat het toch met het Delta Climate Center, het peperdure nieuwe kenniscentrum in Vlissingen, betaald uit het compensatiepakket voor de misgelopen marinierskazerne? Feit is dat nu de resultaten van een van de eerste onderzoeken van het Climate Center klaar zijn. En dat gaat over vuil ophalen op de Zeeuwse stranden. En dat kan volgens de onderzoekers veel duurzamer. Trekkers die rijden op fossiele brandstof halen nu nog het vuil op de Zeeuwse stranden. Maar de vraag van strandexploitatie Veren is hoe dat duurzamer kan. Studenten van de HZ hebben zich er de afgelopen tijd over gebogen onder de vlag van het Delta Climate Center, oftewel het DCC. Het is wel leuk, ik kom hier nieuw erin en dan kom je in een hele nieuwe projectgroep. Dus leer je allemaal nieuwe mensen kennen uit allemaal verschillende landen. En daarbij, je vergt veel informatie nu over wat er eigenlijk nou gebeurt op het strand. Wat er nou eigenlijk aan de hand is en hoe we dat eventueel kunnen verbeteren. Het Delta Climate Center is een kenniscentrum voor onderzoek en onderwijs. Studenten van Zeeuwse scholen en universiteiten van Utrecht en Wageningen buigen zich over vraagstukken die over voedsel, water en energie gaan. Want er komt veel af op Zeeland. Overstromingsrisico's, wateroverlast, maar ook watertekorten, vooral door verdroging, door verzilting. Dat zijn thema's waar echt aan gewerkt moet worden. Er moet over worden nagedacht. Daarnaast zie je ook wel dat de kennis een beetje wegtrekt uit de regio. Dus de ambitie van Delta Climate Center is ook om dat een aantrekkelijke plek te maken om te studeren, om te wonen, om te werken. Studenten hebben nu dus een eerste onderzoek afgerond. En wat blijkt? Vuil ophalen kan milieuvriendelijker. Vooral waar wij op ons hebben gefocust is om elektrische voertuigen toe te passen op het strand. En ook meer vrijwilligers eigenlijk te vergen om het strand ook op te ruimen. Want ja, hoe minder afval er is, hoe minder opgeruimd er moet worden. En zodoende willen wij daarmee dus het CO2-niveau wat uitgestoten wordt, willen wij daarmee reduceren. In september volgen meer onderzoeken, dan ook met studenten van de universiteiten en Scalda. Onderwijsverslaggever Jannes Goedbloed. Jannes, is dit nou een van de eerste
echte wapenfeiten van dat nieuwe Delta Climate Center. Ja, zo zou je het wel kunnen zien. Al moet ik er wel bij zeggen dat dit onderzoek al voordat het centrum werd opgezet wel ook al liep via een ander project van de HZ. Maar in september, ja, dan gaan echt de grotere onderzoeken lopen en dan pas gaan we echt het nut ervan zien. Ja, we zeiden het al, hè? Dit Climate Center dat is betaald vanuit het potje dat we kregen toen de marinierskazerne niet meer naar Zeeland kwam. Maar als je dat nou zo ziet, hè, zeg jij dan dat geld wordt goed besteed? Dat is een goede vraag. Het Delta Climate Center heeft natuurlijk 2 doelen. Het moet aan de ene kant zorgen voor oplossingen voor de vraagstukken van de problemen die nu hier in Zeeland spelen. En daarnaast ervoor zorgen dat die knappe koppen naar Zeeland toe komen. Ja, inderdaad, er worden echt miljoenen ingestopt, je zei het al. Maar het zit op dit moment echt nog in die opstartfase. Dus om nu al de balans op te maken, dat is nog echt te vroeg. Maar dat gaan we later zeker doen. Jannes Goedbloed, dank je wel. Ja, het waren voor de verandering heerlijke zomerse temperaturen. Zo rond de 25 graden vandaag in Zeeland. Maar er waren ook wolken. En in Zeeuws-Vlaanderen gaat rond deze tijd en ook vanavond de eerste regen vallen. En het kan ook met een klap onweer gepaard gaan. Morgen ook weer regen, ook een stuk koeler. Maar het zomerse weer keert terug. Eind van de week is het droog en zien we ook warmere temperaturen. Ja, hij keert dus terug. De zon, betere vooruitzichten na een paar kletsnatte maanden. Maar de natuur die was juist blij met al die regen. Je ziet dat de planten die op de droge stukken groeien, dat die heel erg goed zijn opgekomen door alle regen. Zo zie je bijvoorbeeld gladbiggenkruid. Dat is een plantje die eigenlijk de laatste jaren echt een opkomst is. Die profiteert heel erg van die zaden liggen daar en dan komt er veel regen en dan komen ze massaal op. En er zit ook heel veel gewoon biggenkruid, al die gele grotere bloemen, Sint-Janskruid. Er bloeit gewoon heel veel met die regen. En nog eentje. En niet alleen de planten zijn blij. Die doen het goed. Het zijn allemaal jonge beestjes. Nou, wat er goed op doet zijn de kikkers zoals je hoort, maar ook de rugstreeppadden. Die doen het in deze vallei ook prima. Positieve verhalen vanuit Oranjezon bij Oostkapelle. Maar dat die zon er nu is, daar wordt de boswachter ook blij van. Ja, in ieder geval voor de planten en ook wel voor de insecten. Want die hebben natuurlijk wel wat warmte nodig meestal. En die hebben natuurlijk wel veel nectar te vinden nou met al die planten. Dus er zou een paar zonnige weken zou prima zijn. En voor nu is het maar weer afwachten wat de zomer ons voor de rest nog brengt. Ja, een kwestie dus van de zon in het regenwater zien schijnen, zullen we maar zeggen. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne maandagavond en graag tot morgen.